Deze open bebouwing is gelegen in Zonhoven, in de nabije omgeving van verschillende recreatiedomeinen. De leefruimte werd onderverdeeld in een open keuken en woonkamer met een ruime veranda en omvat in totaal 100 vierkante meter woonoppervlakte. Op de eerste verdieping vinden we 2 slaapkamers en een zeer ruime badkamer terug. De prachtig aangelegde tuin met terrassen en verwarmd zwembad zijn de grote troeven van deze woning. Deze luxe loft met ruime terrassen en tuin is op wandelafstand van het stadscentrum van Hasselt en vlak aan de Hasseltse Blauwe Boulevard gelegen. Een knap ingericht binnenplein, voorzien van het nodige groen, leidt ons naar de loft die zich op het gelijkvloers bevindt. Hier wordt men opgewacht door maar liefst 400 vierkante meter woonoppervlakte, aangevuld door 85 vierkante meter terras en 117 vierkante meter privétuin. Werken en ontspannen kan men hier perfect combineren. Een meerwaarde aan deze loft is toch wel de ruime tweede badkamer met wellness. Voor meer informatie over deze of andere panden uit ons aanbod kan u terecht op imotopinvest.be of 011 22 22 95. Centraal gelegen tussen Sint-Truiden en Tongeren vinden we deze halfopen bebouwing terug. Deze woning werd volledig gerenoveerd en omvat een totale woonoppervlakte van 200 vierkante meter. Het gelijkvloers werd onderverdeeld in een ruime inkomhal met toegang tot de zitruimte en eetruimte. Verder is er nog een volledig geïnstalleerde keuken en een inpandige garage terug te vinden. Op de eerste verdieping treffen 2 ruime slaapkamers aan. Er zijn ook nog mogelijkheden binnen de bestaande woning om ruimtes bij te creëren. Van op het terras kan men genieten van het mooie uitzicht op het groene landschap achteraan. De Zandstraat in Bolderberg is de thuisbasis voor deze riante villa op een perceel van om en bij de 32 aren. In 1985 construeerden de eerste en huidige eigenaars dit prachtige geheel van maar liefst 566 vierkante meter. Vanuit de veranda heeft men een prachtig zicht op het achterliggende groen van de tuin. In het verwarmde zwembad kan men na een vermoeiende werkdag volledig ontspannen, terwijl de rest van het gezin geniet van een aperitiefje op het terras. Voor meer informatie over deze of andere panden uit ons aanbod kan u terecht op imotopinvest.be of 011 22 22 95.